Mag ik al graag BB King. Maak het de vreugde van die nemen? Ja, Willem, dat weet zeker. Als het zo'n 20 jaar met je werksten onder rood is dan en die komt overlijden, dan is dat een harde klap. Natuurlijk wisten ze wel dat het net goed met hem ging. Nou, ik wist dat het verkeerd ging. Dat wist al door BB King ooit eens maken. Begin ik nooit van in Moskou, Willem. Dit zit er net weer in. Hè? We kunnen zijn reisje plannen, maar zoals die reis zult nooit weer worden. Nee, dat is heel uniek. Maar BB King weer diabetes en als de leiding fut is, hè, door zit Seidenberg denk ik dan maar maken die grote manager van hem en zei dat wie de man achter BB King. Dat wie mijn godvader, daar heb ik een hele hoop van leerd. En dus toen die fut voelt, toen wie het al een aflopende zaak. En wij zijn sinds 2010 net gebrouilleerd, maar ja, we willen die aan de kant zetten. Door Laverne. Vorige week de Telegraaf het hele verhaal over Laverne, die de miljoenen van BB Kings had net en de familie, dan wist het wel. En daar kon BB King het zien, dus het heeft het overlijden bespoedigd. Heel triest. Straks het hele verhaal van Bouke. Ik ga lekker zitten. Ik ga je aan een bakje koffie voor die. Want dan gaan we uitgebreid praten over BB King. Je regelde eigenlijk de tournee van die man eigenlijk. Hè? Alleen in Europa of hij met wel eens buiten Europa bij hem West? Ja, we zijn wel buiten Europa geweest, maar in principe wie Europa uw territorium voor hem. Ik trof BB King op het Noordzee en Sid Seidenberg, die heeft ik ooit nog gesjoend. Die grote manager van hem en toen zei ik, nou, we willen graag met je werken. En toen hebben we de kans gekregen en dat heeft 26 jaar duren, 26 jaar. Dus we hebben alle grote dingen, inclusief het Oostblok en zo, hebben we dus opzetten voor hem. Via een enorme tijd. Dus ik wil een klap bij zulke dingen just op een gegeven moment toch aankomen, Willem. Dus het is echt wat een verdrietige zaak. Ik heb tweeërlei gevoel. Als het 80 wist, dan meiste ik de eerste. Maar ja, het is toch een gemis. Hij komt nooit weer. En BB King is een unieke man. Maar die Lucille-gitaar en alles wat we met hem meemaken hebben. Ik heb natuurlijk persoonlijk, dat wist ik weer altijd op die tours. Wie een grote projecten voor u. Dus daar moest ik bijwezen. Dus ik heb met BB King de meest gekke dingen beleefd. Karakteriseerde mannen zoals toen kist of koerst. Ja, een bijzonder vriendelijke, lieve man. Die voor iedereen, voor zijn fans en voor alle mensen wat horen hier. Dus BB King ziet geen kwere dingen bij. Een prettige man is dat dus. Altijd serieus. En als het juist dat hij de laatste jaren shows mist in Amerika, dan weet ik wel wat er aan de hand is. Er wordt het op een pas, hij is diabetes nogmaals. En als hij net fit is, dan gaat het net. Maar bij u zegt hij nooit een show mist. Ik weet wat, dan gingen we van Madrid naar Pristina in Kosovo. Daar kwamen we uren van tevoren aan. En dan zei Bouke, we have to do what we have to do, zei hij. Hij wie nooit vervelend of zo. Dus het is altijd clear. Ik ben West naar Moskou. Een bizarre weekend meemaken. Dat kwam net op BB King, maar de heegtijd dagen voor de maffia wie daar ondertussen ondergong. Daar ben we met z'n bijna achterkomen, ooit in een restaurant. Ik mocht in de loop van een revolver zien en dus hier is ergens Harkemasse Boys erop in die zaak. Zoiets. Ja, wist het nog? We moeten trouwens Harkieten wel even een hart onder de riem steken als voetbalman. Ja. Ik hoop dat ze de snel de beker winnen en staan dat ik nog goed giet in de na-competitie. Harkem is een mooi voetbalbalwerk en staan. Als ONS is we willen hem graag in de topklasse hebben. Dit tekent de voetballiefhebber en muziekman Bouke Algra. Ik wil het vertellen, dat heeft hij, denk ik, toen BB King in Moskou weer, toen wilde er een kleedkamer neerzuis maken voor de baas van de maffia. Dus in het leer en sa en donker en BB King zei ze mij, he want to see me. But I think it's better we go to his place. Dus ik zei, BB, we gaan erheen. En met alles maar maatje. Dus die maffiabaas zit op een hele troon. En BB King kwam binnen, boog maar zijn hoed op en zei, nou, dus die maken ze kennis. Maar dat gebeurde daar, Willem. Ja. Nou, en op een gegeven moment, wie ik het leven dan, maar hoe dat verhaal er ook in, ik een beetje zenuwachtig, want toen kwamen ze bij me en zei, Willem, ik ga wat regelen. Wij gaan met BB naar het Kremlin. En hij zelf waar Yeltsin spelen en doen bij mij. Totdat ze een uur van tevoren opbellen met Yeltsin in het ziekenhuis, want hier werd de volle sopen, hè? Ja. Maar BB wie een held in Rusland, want in vroeger The Voice of America wie blues. Dus die mensen, die vrijheid die toen op kwam zetten, dan dat was natuurlijk geweldig. Toen wist ik nog dat we een diner dat dingen, dat wij dat machinaal zeer deed en dat de mensen €100 betalen in een dure club in Moskou om dat te zien. Dus BB wuifde dan een paar keer en die gooide wat van die veeltjes naar beneden. Ja, dat is een gekke tijd, Willem. Maar wel heel leuk. Ja, ik kan horen in de gange wereld van mij, dat mag erbij zitten. Het tekent een beetje het leven van de man. Wereldster, leef eerlijk wezen. Ja, top. Absolute top, hè? Ja,
Ja, een bijzondere artiest. Wij en ik op de tijd. Dat heb ik al, je hoort al in een paar interviews zijn. Metallica die kwam bij ons. Hè? En dan zie je B.B. King daar. En dan zei de jongens, je moet rustig wezen. En moet je best wel. En zo ging ik met Bono. Want we hebben onderdeel geweest van de When Love Comes to Town Tour. Maar U2. En dan kwam Bono in. En hij zei, Bono, dat moest net zo soepel. Want dat ken je net. Toen moest optreden en dergelijke. Maar Bono is U2 benierend. Dus ja, daar heb ik wel wat ervaring mee. Via de Dubliners. Dus ja, dat wie net samen te programmeren. Maar iedereen bewonderde hem heel erg. En Bibi wie ik open daarvoor. De enige die hij net echt mocht weer Clapton. Hij zei, it's a strange man, that Clapton. Wrang, hij is toch een beetje kapot maken, heb ik het idee. Ja, dat is echt, het gaat altijd om het rotgeld. En B.B. King weer riek wordt natuurlijk door zijn cd's en zijn muziekrechten en dergelijke. En ik ken het gevecht net losje van de laatste jaren. Een gevecht tussen de families en het management, een falend management. En dat is echt de bron van alles. Het is zo mooi dat hier bij Zeidenberg nooit gebeurt. Want die hoorde gewoon de discipline erin en zo. En die zorg ik voor hem. En het ergste wat voor B.B. King gebeurd is dat Norman Matthews zijn valet, die zorgde ervoor dat eten. Als het vent mijn kiepvlegertje, dan weer Stormen Norman werd. Die zorgde dat baby te eten kreeg. Die is oorjeliden overleden. En dat wie die kreeg zo zwart als B.B. King. Maar dat wie een man met een goed hart. Dat heeft hem wel eens jongen, denk ik. Is een beste man. En toen is het helemaal gebeurd. Ja, ik vind dat heel verdrietig. Denk ik B.B. King, dankzij die jou 4 keer ontmoeten gaan. Mocht hem interviewen, meet and greet, handje ja. En wat mij altijd opvoer, en dat zal ongetwijfeld toch die B.B. King wezen, er zit een complete familie omheen. Pro muzikanten wie ik volgens mij echt familie, neven, van alles. Wie is hij zo'n loyaal, trouw of familie, man? Ja, hij wiek zeer loyaal aan zijn vriendin. Want hoe vallen we in er? Ik kan het net tellen, wat wie een heel wat. Daarvoor hier die een B.B. King Foundation oprichten. Alleen voor die vrouw? Voor de bands, daar zorg je ik voor. Hele nobele man. Hele nobele man wat dat betreft. Echt weer. Maar ik wil wel rock'n'roll dus. Ja, maar wie wil een echte familieman is dat dus. Ja, hij had zijn eigen familie gecreëerd. Ja, maar zijn band kwam was op de tour. En dan zei ik, Bibi, dat moest eigenlijk maar net meer doen. Want ik zei, die jongens brengen dus niks. En ze vregen, die ene wil een limousine hebben, de andere wil dit hebben, die wil dat hebben. Ja, ze zijn de son of B.B. King. Ja, bekijk het maar, geef maar naar hem height. Want die wil het wel betalen, dus toen wie het gauw oer. Maar toch, ik weet nog bijvoorbeeld uit Moskou, weer een man die past al in op zijn pakken. En dat wie even mij een art manager, wie net van de begeleidingsband van Elvis Presley. Ja, dus hij heeft verschillende mensen. En die mensen, hij sjouwde natuurlijk 50, 16 koffers. Maar ik ben toch altijd denken dat onder het overgewicht wat we op vliegtuigen altijd betalen moesten voor B.B. King, dat wie net misselijk. Maar dus die pakken de boel uit, dat is echt de donkere cultuur. Ik en zo. Dus B.B. King, die muziceerde, maar voor de rest die ik niks. Iedereen die pakt zijn koffer uit, de oren poetsen zijn kunnen, die zorgen voor het eten. En zo wie dat. Daar ben ik stier voor. Ja, B.B. King. Robert Johnson, Muddy Waters, die zitten aan de donkere kant van de blues. Kunnen wij stellen dat B.B. King wat onder de achterkant zit? De toegankelijke blues, misschien de white man's blues wel een beetje? Je slaat de spijker op een kop. B.B. King, zeg ik altijd, is een marketingproduct. Zit Zeidenberg het zorgen dat die in de wereld heel groot worden. En de puristen in de blues die zijn, ja, B.B. King is te commercieel. Maar ik bedoel, hij heeft die muziek wel naar een heel groot publiek gebracht. En dus hij ziet onder de witte kant. Een van de belangrijke dingen wat hij nog dient heeft, is de komst van Joe Bonamassa. Joe Bonamassa is bij ons begonnen. Die ziet die café. In Lietse clubs, hè? Café Koster in. En wie een jongen geweest die zei, Bouke, ik heb een tip voor die. Dus toen heb ik hem gezoend. Toen hebben wij Bonamassa nam naar Ahoy. En dus Bonamassa speelde het voorprogramma voor €400. Hij zei, I will do it again, Bouke, for the same money. Toen bel ik zijn manager op een jaar later. Die vroeg $50.000 daarvoor. Ja. Ik zei, wacht maar even, dat durven we net. Dus toen bel ik hem op. Dus hij 2 keer spelen voor $400 voor u. Maar Bonamassa had zijn carrière wel te danken aan die enorme talent wat hij had. Maar die komt B.B. King. Wat had je op die hollen? Ik hier wat beloofd om wat mij te nemen. Dat is de pet van B.B. King. Serieus? Ja, daar heb ik vroeger de klep aan geknipt. Want dat vond ik dat mooi. B.B. is een ouderwetse zwarte pet, wie zo. Maar dit is het. Dus die herkregen van hem. Deze had ik opgehoord. Deze had ik opgehoord. Maar de klep. Dus de achterkant ziet zijn klep. Dus ik denk voor Willem neem ik die pet mee. Want de gitaar, die heb ik voor John.
Dat geloof ik net. Ja, dat is echt weer. Bouke! Net omdat ik dan zo goedhartig ben. Maar we hadden een fan in Grijns die wie helemaal Frits. En de Grijnsers die kennen hem wel. Een bluesfiguur tot en met. En die wie ontwapen, wie helemaal gek. Die had het zwierste van zijn leven. En zo dat hij. En ik zei, Frits, dan krijg je dat ding van me. Dan maak je hem nooit verkepen. Maar dus die hing het bij Frits, werd die wennet. En dat weet ik net, hing het in Grijns in de kleedkamer. Ik kreeg jordelmeester die zei, nou we zetten voor daar op eBay. En dan krijg je, nee, die zit bij Frits, zit die gewoon hartstikke mooi. En die mij hem horen, daar ben ik blij mee. Maar dat is weer de gitaar van B.B. King. Die hebben wij kregen, die hebben Eric Clapton kregen, de Paus, Clinton en zo nog een peer. Maar ik ben net zo'n man die dan nog zo'n waarde hè, dat is de blues die oude spullen altijd zitten en zo. Dus nee, ik vind het op een heel mooi plakje daar in Grace. Is er een vriend van die gang joet? Ja, dat is absoluut. Dat is absoluut. Dat is een dierbare vriend. Ja. Moeilijk dus. Kiest ik naar de begrafenis? Ja, daar zit ik nog even nog naar te denken. Want de problemen die er tussen die mensen binnen allemaal. In Amerikaanse begrafenis ben net zo zoals wij dat hebben. Wij zijn emotioneler als toch. Ik weet nog wel dat een van de trouwe tourmanager van B.B. King kwam te overlijden. En zo. En dus dat de meesten zeiden, nou ja goed, dan is de kleren en alles gaat rustig terug. Wij zijn jong net spelen. Wij zullen dat net kennen als zo intiem met elkaar best. En Amerika is een prachtig land en believen mensen allemaal. Maar zei ik, dit zijn van die aparte trekjes. In Europa is dat warmer, is dat oors. Ook de begrafenis van de vroegere Dublinersleden in Ierland. Dat is ongelooflijk. Maar dat heeft ze nog niet. Dus ik zit nog in dubio. Blues Boy King. Hij liep net meer een icoon. Een mooi verhaal, een warm verhaal, een persoonlijk verhaal van die Bouke. Tiegetank, dat is het vertellen woerst. Ik denk dat er een boekenskruwer is, denk ik. Met zijn man. Ik ken er zeker een boekenskroer, Willem. Wat bloedt dit meeste bij? Nou ja, de hele manier van werken altijd mee. Het prettige, het sympathieke en zo. Dus, hè, dat wie zelf als die in die grote wereld. Ik heb nog stress. Ik heb een tijd met Chuck Berry werkt en met Jerry Lee Lewis en met dat soort mensen. Dus daar heb ik allemaal wel horen dingen voor Shen. Maar B.B. King is echt prachtige muziek en een inspirerend man. Geweldig. Je wordt wat mensen verwezen naar Jan Akkerman en zo. Hij wil altijd direct met Jan Akkerman. Hij zei, that guy Akkerman, let him come to the show. En dan ging hij altijd fjouwers nummers die hij maaien. En Akkerman, wie dan ik heel bescheiden, koest je rol goed. Maar B.B. King bewonderen hem echt. Echt, hartstikke leuk. Hoort de pet op en net voor het jaar, hè? Deze jou ook net weer fut, Willem. Beloof ik niet. Bedankt voor het verhaal. Oké, graag gedaan. Ik ga even naar een jonge dame, die zit achter de bar. Van een oude generatie, maar die had nog een mooie cd van B.B. King. Leef even een fragment nog even hier. Maaike, pak maar gewoon een nummer. Zullen we nog even wat draaien? Ik doe het eerste nummer en Ja. dan herken je me meteen natuurlijk. Wat ik wel dacht, ik heb gelezen dat B.B. King tot in oktober nog 100 optredens per jaar doen. 100 optredens. Als ik die verhaal nou jij begreep ik beter waarom het zo goed volhoudt. Ja, Ja. maar B.B. King ding altijd wel van een sinds met de 350 dagen per jaar dingen wel 230 shows. Onvoorstelbaar. Dus toen hebben ze dat weer omgebracht naar 100. Ja. En B.B. King zei altijd, ik en D op het podium. En B.B. King genoot natuurlijk, ik als artiest, van het succes wat hij hier. En alle muzikanten hebben die drive op het podium. En dat die B.B. King ik. Maar op een gegeven moment, dan moest ik verstandig zijn als een management. En ze is nou 100 met de 60 worden. Ja, Dus, ja. want de leeftijd telt mee. En het is een zwier beroep als het reizen moest. Ja, Dat spelen is net zo'n probleem. Maar dan moest altijd afstand. In Amerika reed hij met de bus. Want hij had een hekel aan vliegen. Zo. Oktober laatste optreden dus haast, nou ja, wat je zei, hè, van D op podium. Ja. Ja, nou, ik kan draaien.